Wij verlaten het gebouw, maar wel ook met de mededeling dat ze nog van ons horen. Dat we absoluut nog van ons laten horen. En mevrouw De Graaf, ik wens u heel veel sterkte. En hele fijne feestdagen. Ja. Oké. Wat willen wij? Wat willen wij? De chauffeurs zijn in actie gekomen omdat ze van haar nieuwe werkjouwer een min aanbod kregen. We gaan een aanbod krijgen van wij onze contract doen. Dat weer verder prima. Alleen nog uw standplak weer Assen en Emmen. Dus dan kunnen we met dat aanbod sowieso net akkoord gaan. Want dat is geen aanbod. Doornbos had het 3 kring buis in de provincie. Dus daar binnen nou al je banen komen. Dus dan houdt het in dat we in de provincie rinbloemen moeten. Maar de gemeente zei ze dat ze nou net een soort voor de chauffeurs dwang kennen. Nou, op dit stuit, zoals Joert, kan ik nou net zo volle van hem budgetten, omdat de zaak nog bij de Sociaal Fonds Taxi leidt. Die zorgen ervoor dat de planning van de chauffeurs weet ze te lonen komen en de afspraken willen daarmee maken. Wij moeten afwachten tot die uitslagen bij ons komen. Die komen tak een week bij ons binnen. Dan kunnen wij er controleren die altijd voldocht aan ons eersken en ons wensken. De Graaf zei dat ze vervier graag in de eigen regio houden wil. En daar is het vakbond het wel maar eens. Wij hopen te bereiken dat de meesten gewoon hun baan houden kunnen hier in hun eigen regio. Dat is wat wij bereiken willen. Maar hoe dat in de praktijk uitpakken zal, blijft voor alle partijen onduidelijk.